Die is voor elkeen wat die moeilijke tijd gaan, wat net niet meer voelt om aan te gaan. Oh my god. Ik hoop die inspireer jou om aan te houden. En weet niet, zij is een survivor, man. Moet niet opgeven, nee. Sinds ja, maar wat blijft wil ik niet voor jou zeggen dat ze goed van leven. Gaan op je knieën van God, hij slaapt niet. Jij maakt niet zo je wat doen, jij het nog zo bij je voeten leeft. Hij lijkt dingen beetje daf, nou motiveert dat is goed wat jou aan vasthouden. Dat is goed wat jou aan vasthouden, hey.